Het is een zaterdagmiddag 1935. Die kleine Lucien Ginsburg, die komt uit de kleuterschool gestapt. En daar lacht iedereen hem uit. Ze vinden allemaal dat het op een meisje gelijkt. En ze noemen hem daar Ginette. En hij haast zich over de stoep van de Rue Blanche wanneer hij plots een angstaanjagende gedaante op hem ziet afkomen. En als een vrouw, die draagt een peignoir, met duidelijk zichtbare vlekken van alcohol op. En ook hij, Serge Gainsbourg, zal de laatste fase van zijn leven heel vaak omschreven worden als tegelijkertijd angstaanjagend en meelijwekkend. J'avais un amant depuis quelques mois. Je l'aimais de toute mon âme, mais il m'a quitté sans savoir pourquoi. Il a brisé mon cœur de femme, et depuis je vais partout où l'on boit, dans toutes les maisons où l'on soupe. Je sors tous les soirs espérant le voir, et le champagne emplit ma coupe. J'ai ta main dans mon bras, dans ma main, je joue avec tes doigts. J'ai mes yeux dans tes yeux, et partout l'on ne voit que la nuit, belle nuit, que le ciel merveilleux, qui fleurit tour à tour dans les mystérieux. Suis-moi jusqu'au bout de la nuit, jusqu'au bout de ma folie. Laisse le temps, oublie demain, oublie tout, ne pense plus à rien. Ne dis rien, n'aie pas peur, ne crains rien. Suis-moi. De Duitsers overal verspreiden van jodengezichten. Lelijke gezichten. Hakenneuzen, flaporen. En hij ziet zijn eigen daarin hangen. Hij is die lelijke kaart die overal geëxposeerd wordt. En het roept in zijn hoofd. On va danser le Nazi rock, Nazi, Nazi, Nazi rock, Nazi. Allez, venez! On va danser le Nazi rock, Nazi, Nazi, Nazi rock, Nazi. Hij leeft tot onze held. Hij zegt, ga jij nu maar de hersenen van die Nepal afkuisen. Une erreur de jeunesse, een jeugdzonde, zegt hij. Hij trouwt. Met Elisabeth Levitsky. C'est un Rubens, c'est une hippopotame, avec un dé comme dans Marshmallow. Et si j'en pince pour cette hippopotame, c'est avec elle j'ai des prix de gros. Boris Vian, 1958, het jaar trouwens waarin het Vaticaan officieel Brigitte Bardot tot vrouw van Satan uitroept. En dat zei ze geen spoor. Le poissonneur des lilas. Le gars qu'on croise et qu'on ne regarde pas. Y'a pas de soleil sous la terre, drôle de croisière. Pour toi, il a obligé dans ma passe les extraits du Reader's Digest. Et dans ce bouquin, il a écrit que dégasse la coule douce à Miami. Pendant ce temps, je fais le soir au fond de la cave. Pareil qu'il y a pas de sous-métier, moi je fais des trous dans des billets. Het liedje dat de hymne van Gainsbourg zal worden. Een liedje gebaseerd op het moment dat hij danste met Juliette Gréco. Laat het leven maar één liedje lang duren. Wel,
dat één liedje lang wil ik helemaal alleen naar jou doorbrengen. J'avoue, j'en ai bavé pas vous, mon amour. Avant d'avoir eu vent de vous, mon amour. Ne vous déplaise, en dansant la javanaise, nous aimions le temps d'une chanson. Erin Duk, je krijgt gelijk. Want van zodra die eerste voet op dat podium plant, wordt hij de meest gevraagde componist van Frankrijk. En vooral het geld begint binnen te komen. Waar hij voorheen een artiest was met vele kundes, maar met weinig mogelijkheden, wordt hij nu een vermogend man. En dat scheelt toch wel de serieuze slok op zijn sangen. Annie aime les sucettes à l'année, les sucettes à l'année d'année, donnent à ses baisers un goût anisé lorsqu'elle a sur la langue que le petit bâton. Elle prend ses jambes à son corps et retourne au drugstore. Bestijgt Brigitte Bardot, die in werkelijkheid een geweldige schrik heeft voor brommers en motto's. Speciaal voor Gainsbourg een heuse Harley Davidson. Ze klemt dat beest tussen haar dijen. Niet zomaar haar dijen natuurlijk, want ze draagt haar lange zwarte lakee laarzen. En daarboven haar kortste sexy hot pants. En daarboven haar lange, gouden leeuwinnen lokken. Grinnelend om de perfecte vormen van haar lichaam. Worden foto's van gemaakt, uiteraard. Daar komen posters van die tot in Amerika op die slaapkamermuren gaan terechtkomen. Dit liedje. Couleur café, ses cheveux café, sa gorge.
gorge café. Beaucoup de brochèves quand pour moi tu dantes. Alors j'entends murmurer tous tes bracelets. Jolis bracelets. À tes pieds se balance couleur café. Que j'aime ta couleur café. Als ik bij hem blijf, ga ik mee met hem ten onder. En in haar ene hand neemt ze Charlotte, hun beide dochter. In haar andere hand neemt ze Kate, haar dochtertje, dat 1 jaar was toen ze Gijs Boer leerde kennen. Dat Gijs Boer 10 jaar mee heeft opgevoed, als was het zijn eigen dochter. En bij beide kindjes stapt ze meer straal voorbij naar het Hilton. Naar de armen van de regisseur Jacques Doyon. Hij belt een metser op. En hij laat die komen. En hij laat die de toegang tot de kinderkamer dicht metselen. Die kamer verdwijnt uit het huis. Die gaat op in het zwarte. En dat heb ik nooit begrepen. Want Charlotte was zijn oogappel. Waarom heeft hij die kinderkamer laten dichtmetselen? Zoals in het verhaal van Edgar Allan Poe, de Casker van Amontillado. Charlotte Gainsbourg, Jane Birkin, Caroline Bamboe von Paulus, Kate Barry, die nacht doorbrengen, verstrengeld in mekaars armen, vooral in mekaars verdriet. Terwijl zijn lichaam één verdiep lager ligt te wachten tussen zijn twee piano's tot donderdag wordt. Want donderdag, en daar heeft zijn zus Jacqueline voor gezocht, donderdag is het enige graf klaar dat voor hem geschikt is. Que je m'en vais. Tu te souviens des jours anciens et tu pleures. Tu sanglotes, tu gémis à présent qu'a sonné l'heure. Dis adieu à jamais. Oui, je suis au regret. Te dire que je m'en vais. Je t'aimais, oui, mais. Thank you.